seguidores de 24horas.com, nós está aqui na Almere para encontrar com um tremendo atleta, Alex Pereira, que está dando um seminário aqui na Holanda, na Almere, para sim, a todo atleta com sua estratégia, com sua técnica. E lastimosamente nós compreendemos que meet and greet, entrevista não lo vai dar, mas nós estamos aqui para trazer imagem para boa que ambiente, para boa que move e seguro para todo atleta de Aruba que gosta de esporte, para inspirar o Messi, para seguir com o que está bezig com ele, para sobre dia, botar a melhor aqui na. Seguidor de 24horas.com, nós estamos aqui com o organizador de evento aqui. Tremendo gear, tremendo panha, tremendo marca e seguro nos que saben mais de organisatie. Meneer, vertel eens een beetje over de organisatie, over hoe je dit voor elkaar hebt gekregen. We hebben een goede relatie met Alex natuurlijk, aangezien wij zijn hoofdgearsponsor zijn en alles voor zijn gym regelen, ook voor hem natuurlijk. En ja, uiteindelijk hij vindt Nederland top, hij houdt van Nederlanders, hij zei weet je wat, als jullie mij wat kunnen betalen, dan wil ik wel komen even gewoon het seminar geven, al mijn fans zien. En hier gewoon even daarna een paar dagen ontspannen in Nederland. Hartstikke leuk joh. En vertel een beetje over de planning. Omdat ik kan me voorstellen dat het niet zomaar is dat je iemand belt en dat die komt. Er is heel veel planning, heel veel achter de schermen. Kan je iets over vertellen? Ja, we hebben contact via een tussenpersoon natuurlijk met hem. En ja, die heeft alles voor ons geregeld natuurlijk qua planning. En zo natuurlijk les met wijzigingen kan gebeuren. Maar we proberen altijd de wijzigingen goed door te zetten. Dat iedereen uiteindelijk wel tevreden is. En als er dingen zijn dat ze wel compensatie krijgen of zorgen dat ze wel blij weggaan. Natuurlijk. En vertel me alsjeblieft iets over de brand. Omdat ik heb zelf een podcast gezien over het hele verhaal achter de brand. Maar ik wil toch wel van jullie horen van hoe voelt het om de brand zeg maar zo groot dat je nu... Die gozer was net White House card en nu staat hij hier. Ja, het merk is mijn vader, dus hij heeft het merk begonnen. Met de podcast die je hebt gezien was waarschijnlijk mijn moeder. Ja. Ja, ik sta sinds 4-5 jaar in het bedrijf en samen met familie, dus mijn vrouw ook, die werkt ook samen met ons. Dus we zorgen ervoor dat het is een familiebedrijf. Kijk, wij steunen elkaar, we zijn 24/7 mee bezig. En kijk, we willen ook onze klanten gewoon blij hebben, dat is belangrijk. We willen Alex blij hebben, klanten blij hebben, dat is belangrijk voor ons. En ook in het merk, kwaliteit staat vooraan, weet je. Kwaliteit en ervoor zorgen dat de service goed is. Dat zie ik ook, dat merk ik ook aan gewoon alles wat jullie doen op social media, op alles. En daarom zijn wij vanuit Aruba zeg maar heel geïnteresseerd in mensen die gewoon mooie dingen doen voor de community. Omdat hier zo zijn er ook heel veel mensen die uit verschillende landen, hè? Niet alleen Nederlanden, maar Curaçao, Duitsland, Curaçao, Aruba. Dus we willen jullie bedanken sowieso. Ga door met dit zo'n mooi initiatief. En vooral voor de meneer, respect voor het verhaal achter de brand. Echt mooi. Wilt u nog kort iets zeggen? Ja, kort iets zeggen. Kijk, die Azan heeft de droom eigenlijk om Alex Pereira in Nederland te laten komen. En kijk, dingen is niet zo makkelijk. Het is niet zo makkelijk. Dit lijkt zo makkelijk, maar dit kost 1,5 jaar eigenlijk om dit te plannen, om deze dag die vandaag gebeurt. Ja. En we zijn heel trots op hem. En toekomst we kan nog beter dingen met Alex leren. Kijk, voor ons is het belangrijk seminar. Mensen gaan techniek leren. Niet ook, foto is wel een mooie, uniek kans, maar nog beter als mensen iets leren van Alex en toekomst gebruiken in hun wedstrijden en groeien. Ja. En daar is ons meer focus en daar zijn we wel bereid gedaan. Mensen leren heel veel van Alex en we zijn blij. Ja, zeker. En dat is wat ik bedoel. Dus de brand is eigenlijk veel meer dan alleen maar, zeg maar wat mensen zouden kopen aan een handschoen. Maar jullie geven eigenlijk knowledge, kennis. En dat is heel belangrijk voor de toekomstige generaties van de mensen die geïnspireerd worden. Dus dankjewel. En groetjes voor Aruba. Kom, manema pisabo, me seti un rubiano de en casa, Antonio Sanyele. Roman, contanos, como nombre está? Mijn naam is David Franken. Tremendo, Roman. Contanos, kiko baseado. Vamos subir em seminário de Alex Pereira. Vamos sim opi. Como você sentiu depois de volg les de um legend? Ela mostra nos tour su secreto não. Não tour, pero maioria de não com então na coutinha e cultura senang des experiência outro. Sa bo bata klapa Aruba, sun kubing. Aí sim, quem kubing tayo. Não, bogo. Roman, conta-nos um tiki de boa experiência com o esporte. Bakabi começar, botin anos haciende, mensa. Mas começar com 16 anos na Aruba, com Richard Williams na Maquarima. Sim. Já me passa para boxing com Ruth Wincock na Bayer Light, na Rotonda de Pochiquito.
Daí me tem 5 anos aqui na Holanda, mas que dá trem. É isso aí, tem. Master. Nós estamos proud de sowieso, maar nee, não sabia. 24, vamos verwachten, 24 horas que na Almere, pero sowieso nós está para trazer sport, positivismo, então, bom, mensa que dá support, nós ainda não, support atleta não, sobre tá nós te suena que básico que vira mais grande, fora na Aruba, Damien Pinas. Que você pensa de Damien Pinas? Pode ser claro, pero é gaita mal chap. Sim. Que você quer de base next? É da sowieso, de junho de brinca segundo. Ah, é do trick question. Knockout, sowieso. Aqui 2 anos, campeão de medalha. Assim na mesa. A ver, man, danke pelo tempo. Mas danke. E tu gostou, não? Siga assim, Danke. Bless.